Opruimen asbest zwembadcompagnie duurt dagen. Monique Litjes, starter van het jaar 2013. Het is vandaag 27 maart, dit is het Belemaasjournaal. Bij de brand in het bedrijf Zwembadcompagnie aan de Nieuwhuisweg is asbest vrijgekomen in de aanliggende woonwijk. Op dit moment wordt het gebied schoongemaakt. Dit duurt zeker dagen. Het gaat om een groter gebied dan aanvankelijk werd gedacht. Rond 11:30 woensdagmorgen kwam de melding dat er een brand bij Zwembadcompagnie was uitgebroken. De brand werd opgeschaald naar een zeer grote brand. Niet alleen het winkelpand, maar ook de aanliggende loods stond in lichterlaaien. Op dat moment werd ook duidelijk dat er asbest uit dit gebouw vrijkwam. Aanvankelijk leek de besmetting zich te beperken tot een klein gebied rondom het getroffen bedrijf. Onderzoek wees echter uit dat het met asbest besmette gebied groter is. Het gebied tussen de Nieuwhuisweg, Oude en Nieuwe Maasheeseweg, Sint-Odastraat en de Willemstraat werd afgezet. Het gaat in totaal om 47 huishoudens. Alhoewel de omvang van het gebied al om 6 uur bekend was, kregen de bewoners pas tussen 10 en 11 uur 's avonds een brief thuis. Te laat voor de inwoners, vindt ook burgemeester Hans Schielissen. Ja, ik snap heel goed dat het voor de mensen die zien van alles gebeuren, rookpluimen, afzettingen, ploegen die dingen komen meten en alle dingen komen schoonmaken, dat leidt tot vragen en zorg. Dus heel begrijpelijk. Wij hebben rond 6 uur, kregen wij hier in de gaten, werd ons medegedeeld dat het te definiëren gebied anders was dan we eerst dachten. En toen is gewerkt aan een zo goed mogelijke informatievoorziening aan de mensen die er wonen. Dat kost altijd tijd, omdat het is techniek, het vergt enig specialisme. Je wil niet met een brief komen die meer vragen oproept dan dat ze beantwoordt. Tegelijkertijd moet je wel constateren dat het een aantal uren heeft geduurd en dat ik dus heel goed snap dat dat voor mensen toch tot grote vraagtekens leidt. En daar druk ik me zachtjes mee uit. Dus we gaan zeker na waarom het zo lang heeft geduurd. Ten dele is dat zeker verklaarbaar, maar daar waar het sneller had gekund, moeten we dat ook uiterlijk, denk ik, onder ogen zien. En daar zeker ook onze lessen uittrekken. Het asbest dat is vrijgekomen is volgens het onderzoeksbedrijf beperkt. Grote vraag is natuurlijk of de mensen een gezondheidsrisico lopen. Formeel gezien doet de GGD een uitspraak over de gezondheidsrisico's. Op basis van mijn inschatting is het gezondheidsrisico verwaarloosbaar. Maar om iedere risico tot 0% nu te verklaren, dat vind ik wat veel gevraagd. We doen er alles aan om zo snel mogelijk deze zaak op te lossen en de mensen daar weer veilig te kunnen laten wonen. De sanering in het gebied is begonnen. Eerst worden de openbare verharde wegen gedaan, daarna de onverharde wegen en de tuinen. Tot slot komen ook de daken aan bod. Het schoonmaken heeft een effect op de toegankelijkheid. De woonwijk die kan beperkt betreden worden door de mensen die op dit moment wonen in de woonwijk. Bij het verlaten van de woonwijk worden wel alle auto's en alle autobanden die worden afgespoeld. En de mensen zijn geadviseerd bij het betreden van de woningen om in ieder geval de schoenen bij de voordeur te laten. Vandaag is ook een tweede bewonersbrief de deur uitgegaan om de inwoners van de wijk op de hoogte te houden. Vanavond vindt een bewonersavond plaats in de Witte Hoeve. Hoe lang de sanering van het asbest gaat duren is niet helemaal duidelijk. De verharde wegen worden zo snel mogelijk schoongemaakt. Waarschijnlijk begin volgende week worden de plantsoenen en tuinen gereinigd. Inventief vraagt toch geen hertelling aan van de stembiljetten van de raadsverkiezingen. De lokale partij kwam 15 stemmen tekort voor een derde zetel. Inventief wilde de 140 blanco en ongeldige stembiljetten controleren. Maar dat betekende dat alle stemmen opnieuw geteld moesten worden. Dit zijn er 17.650 en daar ziet de partij vanaf. Monique Litjes-Kremers van de Mukkenstal in Leunen is dinsdagavond starter van het jaar 2013 geworden. Litjes kreeg de meeste stemmen van de circa 60 aanwezige ondernemers. Andere genomineerden waren Erwin Michiels van Green Drive, Paul van der Einde van 65 Klusdiensten en Rianne Seikes van Bootcamp Power. Zij mochten allemaal een korte pitch geven over hun bedrijf. Winnares van het jaar daarvoor, Kiki Jaspers, gaf ook een presentatie over de opstart van haar bedrijf. En daarna was het woord aan de ondernemers. Zij beslisten met hun stem dat Monique Litjes de winnaar van 2013 is. Zij was blij verrast met de prijs. Geweldig. Ja, echt heel leuk. Ja, ik had het niet verwacht. Het is ook heel erg zenuwachtig. Dus ik ben blij dat het nou voorbij is en te kunnen gaan genieten, zegt iedereen. Dus dat gaan we zeker doen.
Monique heeft in maart 2013 een agrarische kinderopvang opgericht. En het gaat erg goed met haar bedrijf. Het gaat boven verwachting. We hadden natuurlijk een ondernemingsplan gemaakt en daar hadden we bepaalde verwachtingen in neergezet. En die verwachtingen zijn ongeveer het dubbele van we hadden dit, wat we nu hebben, eigenlijk pas volgend jaar verwacht. Dus het gaat echt boven verwachting. De voltallige gemeenteraad heeft woensdagavond openlijk afstand genomen van omstreden uitspraken over Marokkanen van PVV-leider Geert Wilders. PP2 en SP dienden een motie in waarin het college stelling neemt tegen Wilders en tevens aangifte doet. Dat ging de meeste andere partijen een stap te ver. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog en vrij helder. Morgen overdag is het stralend zonnig weer. Er is hooguit wat sluierbewolking. De temperatuur loopt 's middags op tot 17 graden. Het waait matig. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.